Welkom terug. Tijd voor Zeeland de Week. Het belangrijkste nieuws in Zeeland van de afgelopen week. Er gebeurde van alles. Met 32 hectare en 60 megawatt aan opgewekte stroom is bij Terneuzen maandag het grootste zonnepark van Zeeland tot nu toe geopend. De opgewekte stroom staat gelijk aan het verbruik van 15.000 huishoudens. Maar het is vooral bedoeld voor bedrijven in de omgeving. Het park ligt op de Mosselbanken, een gebied ten westen van Douw. Onlangs zijn ook grote zonneparken geopend in Vlissingen-Oost en in Sas van Gent. Maar dit park gaat toch een stapje verder, want het is groter. Het hele havengebied, dus de kanaalzone en Vlissingen-Oost, die heeft behoefte aan 3 tot 4 gigawatt, wat neerkomt op 3 tot 4000 megawatt. Ja, dan is een park, zoals de Mosselbanken, van 60 megawatt een hele kleine druppel op een gloeiende plaat. Maar we moeten ergens beginnen. Voor ons is het belangrijk niet alleen omwille van de capaciteit. Dit is een mooi en groot zonnepark, een van de grootste. Dus dat is goed ook op vlak van capaciteit, 15.000 gezinnen ongeveer. Maar ook op vlak van en het imago en het vergroenen. Ik denk dat dat ook aspecten zijn. Een haven moet vergroenen. Ik denk dat dat een uitdaging is voor alle havens. En elk project in die zin helpt. En dan ook natuurlijk zien wij dat het ook ons ecosysteem een beetje robuuster maakt. De zelfvoorziening in elektriciteit wordt ook een issue in de toekomst. En ook daar helpt het zeker bij om dit zonnepark te hebben. Hoe bijzonder is zo'n park van 60 megawatt? Want het is het grootste in ieder geval in Zeeland. Het is in Zeeland het grootste. In Nederland zijn er grotere, maar die liggen vooral in Noord-Nederland. Daar heb je heel veel grond, heel veel leegstaande lege grond. En daar kun je vrij makkelijk een groot park bouwen. En dan heb je het over parken van ongeveer 100 megawatt. Deze is 60 megawatt, dus ook aanzienlijk. Maar goed, voor u nog relatief een kleintje dan, of niet? Wij hebben in het buitenland grotere parken gebouwd. In Kazachstan de grootste, 100 megawatt. Maar daar is heel veel ruimte. Dus in Nederland is dit een ongelooflijk groot park. De aanleg van zonneparken stuit doorgaans op protesten van boeren en omwonenden die niet de hele dag met een zonnebril op willen lopen. En daarom zijn alle betrokken partijen blij met deze locatie bij Douw. Het past natuurlijk in de industriezone, in de kanaalzone. Dat zijn de eerst aangewezen plekken. Dus niet de landbouwgronden waar onze voedselzekerheid wordt gerealiseerd. Dicht bij de industrie. Dat is efficiënt, dat heeft ook draagvlak. Dat heeft wel draagvlak. Ja, nou dat heeft draagvlak omdat het op die plek ook echt te relateren is aan het gebruik van energie. Er zijn hier een aantal grootverbruikers voor wie dit een stapje is op weg naar de echte transitie. Het is groot, dus je ziet een enorm veld aan zonnepanelen liggen. Maar het is wel precies wat we willen. Namelijk die plekken die niet benut worden, die vrij liggen. Wat geen landbouwgrond is, die willen we vol met zonnepanelen. We hebben een hele grote park op daken ondertussen. We hebben nu dit soort plekken waar grond vrij ligt die je kunt benutten. Zo hebben we nog wel meer mogelijkheden in Zeeland. Daar zoeken we naar om uiteindelijk te voorkomen dat ze op goede landbouwgrond komen. Maar wij uiteindelijk wel die benodigde elektriciteit leveren die ook echt noodzakelijk is. Chemiebedrijf 3M in Antwerpen moet alle kosten betalen die zijn en worden gemaakt door PFAS-schade. Dat vindt de onderzoekscommissie van het Vlaamse parlement. De commissie neemt de 3M vooral kwalijk dat ze lange tijd hebben gezwegen over de uitstoot en de lozing van de giftige stof in de Schelde zonder vergunning. Daarnaast vindt de commissie dat de Vlaamse overheid tekort is geschoten bij het garanderen van de veiligheid van de omwonenden. En daarom zouden de toezichthoudende instanties moeten worden versterkt om herhaling te voorkomen. Vorig jaar zijn in Zeeuws-Vlaanderen meer woningen verdwenen dan dat er zijn bijgekomen. In totaal zijn er in de regio 190 woningen minder. Dat blijkt uit berekeningen van het CBS. In andere Zeeuwse regio's nam het aantal woningen wel toe. Zo zijn er in Noord- en Midden-Zeeland ruim 1000 woningen bijgekomen. Vooral veroorzaakt door veel nieuwbouw in Goes en Vlissingen. Een meerderheid van de Tweede Kamer vindt dat minister Jette van Klimaat haast moet maken met een besluit over de bouw van nieuwe kerncentrales. Omdat de energietransitie nu versneld wordt om de afhankelijkheid van Rusland te verminderen, willen onder meer VVD, CDA en ChristenUnie dat de minister vaart maakt. Kernenergie kan in die versnelling een belangrijke rol spelen volgens de partijen. En omdat het bouwen van nieuwe centrales veel tijd kost, moeten er snel knopen worden doorgehakt, vinden ze. In de Zeeuwse Delta bezwijken sinds enkele weken honderden vogels aan het vogelgriepvirus. Het is de hevigste uitbraak van vogelgriep tot nu toe. Vooral ganzen zijn het slachtoffer. De vogelgriep baart de deskundigen al jaren grote zorgen, want ook mensen lopen gevaar. Ja, het ligt er wel zo bij alsof hij aan vogelgriep bezweken zou kunnen zijn in ieder geval.
In de hele provincie worden dode vogels gevonden. Vooral veel ganzen, maar ook roofvogels. In het zuidwesten van Nederland is het vooral heel hevig geweest rond het Haringvliet. Met honderden dode brandganzen in een week eigenlijk. In Zeeland vind je de sterfte vooral terug op Schouwen, rond de Prunje, waar vele tientallen dode beesten liggen. De dierenambulance rukt dagelijks uit. Dit is een melding in de Ierse Kemoer. We hebben nog nooit zoveel vogelgriepslachtoffers gehad. Voorheen was dat een paar per week en nu is het echt veel meer. Meerdere meldingen per dag. Deskundigen waarschuwen al jaren voor het gevaar van vogelgriep. Dat vogelgriep op een gegeven moment overgaat naar mensen, dat is wel heel waarschijnlijk. Het is alleen de vraag of dat nu al gebeurt of dat het nog een tijd duurt voordat dat echt een probleem gaat vormen. Maar ja, dat het een moment gaat gebeuren, dat is heel waarschijnlijk. Ze hebben vorige week een buizerd opgehaald die op zijn rug vloog. Die vloog een paar slagen recht en dan ineens draaide die om in de lucht en dan gaat hij ondersteboven verder. Nou, dan stort hij eigenlijk gelijk neer, dus dan weet je dat het niet goed is. Het vogelgriepvirus geeft neurologische schade. Zieke vogels raken volkomen gedesoriënteerd. Ik kom ze wel tegen, ja, en je herkent ze ook heel makkelijk. Het zijn totaal gedesoriënteerde beesten die niet meer rechtuit kunnen lopen of rechtuit kunnen zwemmen, maar voortdurend in rondjes bewegen. Wat je hier bij die ganzen heel veel ziet en bij de zwanen is dat ze heel erg met hun kop gaan schudden of rondjes zwemmen in een sloot. Dus daar kunnen we het eigenlijk wel vrij goed aan herkennen. Er zijn al gevallen geweest waarbij mensen toch ook ziek zijn geworden. En dit is wel echt cruciaal om vinger aan de pols te houden, om dit goed in de gaten te houden. Hoe hevig de vogelgriep precies heerst in Zeeland en of het hier erger of minder erg is dan in andere delen van het land, dat is niet bekend. Zieke en dode vogels worden in Nederland maar beperkt onderzocht en geregistreerd. Tegen nog eens 2 politiemedewerkers is een onderzoek ingesteld vanwege grensoverschrijdend gedrag. Eerder kwam al naar buiten dat 4 Zeeuwse agenten om die reden op non-actief werden gesteld. Eén van de 2 waar het nu over gaat is direct overgeplaatst en de ander is buiten functie gesteld. De zaak met in totaal nu onderzoek naar 6 agenten dus kwam aan het rollen nadat meerdere politiemensen klachten indienden over onwenselijk gedrag en het onzorgvuldig omgaan met wapens. Er wordt niet verteld op welk bureau dit speelt. Milieudefensie protesteerde dinsdagmorgen voor de poorten van kunstmestfabriek Yara in Sluiskil. De milieuorganisatie wil dat 30 grote bedrijven in ons land uiterlijk half april hun klimaatplannen bekendmaken. De demonstratie is een herinnering om daarmee aan de slag te gaan. Het klimaatplan is nog niet bij landelijk ingediend, maar zoals ik nu begrijp gaan ze dat wel doen. Wanneer er geen plan komt, of in ieder geval geen gedegen plan, dan stapt Milieudefensie mogelijk naar de rechter. Yara wil het niet zover laten komen. We hebben een klimaatplan al en we zijn ook keihard aan bezig om dit in de realiteit om te zetten. En voor de tijd is een van de fabrieken in ombouw en dat bespaart al 100 kiloton CO2 per jaar. Ook bij Douw in Terneuzen werd actie gevoerd. De Belgische verdachte die vastzit voor de ontvoering van en de moord op de 4-jarige Dien, die dood op Neeltje Jans werd gevonden, heeft een brief geschreven aan zijn familie. De man schreef de brief toen hij vastzat in Middelburg. De Vlaamse krant Het Laatste Nieuws heeft de brief ingezien. Het meest opvallende in de brief is dat de 35-jarige verdachte schrijft dat zijn Zeeuws-Vlaamse vriendin, die ook vastzit, niks met de zaak te maken heeft. En verder biedt hij zijn excuses aan voor wat zijn familie moet doormaken. De Belg schrijft met geen woord over het 4-jarige jongetje. Ik ben er blij mee. Zo keek gedeputeerde Dick van der Velde terug op zijn kennismakingsgesprek met minister Mark Harbers van Infrastructuur en Waterstaat. De gedeputeerde werd door de minister bijgepraat over de aanpak van de PFAS-vervuiling in de Zeeuwse wateren. Tijdens het gesprek in Den Haag benadrukte de minister nog maar eens dat de problemen met PFAS in de Westerschelde alleen gezamenlijk aangepakt kunnen worden.
Nou, dat betekent dat we samen hebben gehad over hoe gaan we dit tegen. En daar hebben we afspraken over gemaakt. De grote Zeeuwse wens is dat men niet van het kastje naar de muur gestuurd wordt bij het Rijk. Of het nu gaat om de verschillende ministeries of Rijkswaterstaat. We hebben zowel bij Zeeland als bij het Rijk een coördinator aangesteld die in ieder geval elkaars telefoonnummer hebben. Maar vooral ook de telefoonnummers van iedereen die ze hier in Den Haag aan hun jasje moeten trekken. Om te zorgen dat we de PFAS-vervuiling kunnen tegengaan. 2 PFAS-coördinatoren dus, niet die ene PFAS-regisseur met een stevig mandaat waar de provincie eerder om had gevraagd. Maar 2 coördinatoren heeft volgens de minister ook zijn voordelen. Ik denk dat er meerwaarde is om zowel iemand te hebben die even echt de Zeeuwse pet opzet en vervolgens iemand aan Rijkszijde die niet alleen binnen dit ministerie van Infrastructuur en Waterstaat, maar ook richting andere ministeries, bijvoorbeeld LNV of andere instanties, even de breekijzerrol kan vervullen om te zorgen dat besluitvorming niet blijft liggen, maar dat we snel in actie komen. En dat is nou juist zo belangrijk, in plaats van dat we over verschillende schijven moeten werken om uiteindelijk de minister of de staatssecretaris of hun Belgische collega's daartoe aan moeten zetten. En ik ben er nu van overtuigd dat die lijnen echt zo kort mogelijk nu ingezet zijn. De rechtbank heeft een verdachte van een dodelijk ongeluk in de Westerschelde-tunnel vrijgesproken. Bij het ongeluk kwam een 56-jarige vrouw om het leven, die in de tunnel stil was komen te staan met alarmlichten aan. De verdachte remde te laat en raakte een auto die vervolgens op de auto van de vrouw botste. De man is vrijgesproken omdat niet duidelijk zou zijn waaraan de vrouw precies is overleden. Ze werden 3 keer Nederlands kampioen en sloten aan bij de Europese top. Maar Juliana Korps Middelburg stopt met optreden als drumkorps. De vereniging gaat verder als zittend orkest. Ze heeft steeds minder leden, een probleem dat ook al speelde voor corona. Daardoor zijn er voor het showgedeelte te weinig mensen. Het is best een moeilijke beslissing. Hè. We bestaan sinds 1933 en sindsdien zijn we eigenlijk altijd wel in de straten van Zeeland te zien geweest. Maar we zijn ervan overtuigd dat het ook een goede beslissing is. Voordat we zometeen zo weinig leden hebben dat we eigenlijk een beetje voor gek staan op het veld. En dat willen we voorkomen. Over 2 weken geeft het Juliana Korps meer duidelijkheid over haar toekomst als zittend orkest. Het Zeeuws kreeftenseizoen is donderdag in Zierikzee feestelijk geopend. En dat gebeurde traditioneel door het vangen van de eerste Oosterscheldekreeft. Het is een jongetje. Ja. En hij heet Gerrit. En die naam kreeg hij niet zomaar. Het is heel triest dat Gerry van der Hoek ons ontvallen is. En we hebben in overleg met de familie aan boord met zijn zoon Robin besloten dat deze eerste kreeft naar hem is vernoemd. Het is Gerrit. Kreeftenvisser Gerry van der Hoek haalde de eerste Oosterscheldekreeft jarenlang naar boven, maar overleed het afgelopen jaar aan een hersenvliesontsteking. Hij werd donderdag opgevolgd door zijn 20-jarige zoon. Ja, je mag het nu in de naam van je vader doen. En ja, het is bijzonder dat een 20-jarige de eerste kreeft op mag vissen. Ja, het is wel een eer dat je dit mag doen. En helemaal als die vernoemd wordt naar je vader. Dat is prachtig. De eerste kreeft werd donderdagmiddag geveild door DJ en muzikant Edwin Evers. En leverde €42.500 op voor de Maag, Lever en Darmstichting. Inwoners van Sluis die hun woning verhuren aan toeristen moeten dat vanaf donderdag melden. Deze registratieplicht moet duidelijk maken hoeveel gewone woningen in de gemeente als vakantiehuis worden verhuurd. Voornamelijk in de kustplaatsen is de toeristische verhuur een probleem. Toeristen in gewone wijken zorgen voor overlast en zorgen er ook voor dat er minder woningen beschikbaar zijn voor mensen die er willen wonen. €1 miljoen om leegstaande panden te verbouwen tot woningen. Dat geld trekt de provincie Zeeland opnieuw uit om projectontwikkelaars te ondersteunen. Vorig jaar is de subsidie voor het eerst uitgedeeld en daarmee kunnen bijna 70 woningen worden gerealiseerd. Een van de projecten die geld heeft gekregen zorgt ervoor dat dit oude bankgebouw in Aardenburg omgebouwd wordt tot appartementencomplex. Het pand staat al bijna 15 jaar leeg. Ik verblijf heel veel aan de kust en ik fiets hier heel veel in deze omgeving. En op een gegeven moment fietste ik hier langs en stond het pand te koop. En ik was meteen verliefd sowieso op de ligging van het pand, maar ook op het hele plaatje Aardenburg. Ik denk, ja, dit moet lukken. Daar heb ik geen seconde aan getwijfeld en binnen een week was het ook gekocht. Dus dit was de oude inkom van de Rabobank. Mensen kwamen dan hier naar de balie toe, die is inmiddels al gesloopt. En hier op de begane grond
komen 7 appartementen. De eerste verdieping 5 en op de tweede verdieping de 2 penthouses. Totaal 14 appartementen. Van binnen is het nu misschien nog moeilijk voor te stellen. Maar over een jaar kunnen de kopers van de appartementen hun intrek nemen. De sloop is begonnen en daarmee komt er een einde aan de jarenlange leegstand. Er komt weer leven in dat gebouw en dat gaat fijn zijn voor alle mensen die hier ook in andere wijken in Aardenburg wonen. Dat ze toch wat beweging zien in dit gebouw. Een leegstand pand in je wijk is niet fijn. En als je dat dan kunt omvormen tot weer iets levendigs en daar ook gewoon de duurzaamheid nog in kan toepassen, dan werkt dat voor de omgeving, maar het werkt tegelijkertijd ook voor de woningvoorraad. Al lijken 68 woningen die met €1 miljoen gerealiseerd worden misschien een druppel op de gloeiende plaat. Maar alle kleine beetjes helpen. Er is juist heel veel vraag. En niet alleen vraag voor appartementen, maar als mensen een appartement kopen, komt er ook weer een andere woning vrij. En dat helpt ook weer voor de doorstroming. De landelijke proef voor gratis kinderopvang loopt sinds gisteren op 3 plekken in Zeeuws-Vlaanderen. Om dat te vieren was kinderclown Boomba te gast bij de statie in Sas van Gent. Applaus voor jullie en voor Ede, Heikant en Sas van Gent zijn de proeflocaties. Het zijn grensplaatsen met veel concurrentie van gratis onderwijs en opvang in België. We willen graag dat er gekozen wordt voor scholen binnen Zeeuws-Vlaanderen. Dat is goed voor de kinderen, denken wij, in de eigen omgeving naar school. Maar het is ook nodig voor de scholen zelf. Die hebben een bepaalde omvang nodig. Bij de proef ligt de focus niet alleen op de grensstreek. Het moet leiden tot gratis kinderopvang in heel Nederland. We doen het natuurlijk wel, deze pilot, omdat we willen aantonen dat het goed is voor alle kinderen. Dat het bijdraagt aan kansengelijkheid voor kinderen. En dat het ook de ontwikkeling van kinderen veel vloeiender maakt. De proef loopt tot eind volgend jaar en Zeeuwen die niet in Sas van Gent, Ede of Heikant wonen hebben pech. Want alleen kinderen uit het postcodegebied zijn welkom. Een ruime meerderheid in Provinciale Staten van Zeeland roept havenbedrijf North Seaport op geen Russische schepen meer te ontvangen in de Gentse en Zeeuwse havens. Aanleiding is een oproep tot zo'n boycott van de honorair consul van Oekraïne in Nederland. Drukte bij de pomp gisteren, want door de accijnsverlaging per 1 april is de benzineprijs zo'n 20 cent per liter goedkoper. In Goes merkten automobilisten dat meteen in hun portemonnee. Nou, het is wel prettig. We betalen al genoeg aan alles. Het is gewoon duur voor iedereen. Het autorijden wordt duur op die manier. Bent u blij dat de accijns zijn verlaagd? Aan de ene kant wel, aan de andere kant het is eigenlijk, het zet niet zoveel zoden aan de dijk. Meneer, voor hoeveel heeft u getankt vandaag? Net bijna €80. En hoe zag dat er vorige week uit? Het was €105, dus het scheelt €25 op een hele tank. Tot ziens. De mensen komen toch wat vaker tanken wel, maar het is natuurlijk nog niet dat het echt bij het oude is, zeg maar. Wat merkt u ervan dat de accijns naar beneden zijn gegaan? Dat mensen de tank voller gooien. En daarmee zijn we aan het einde van Zeeland de Week. Zometeen het actuele nieuws nog van vandaag in Zeeland Nu. Nog een hele fijne zaterdagavond en graag tot morgen.